Buenas noches, anche per conoscere a vedere la edizione di Notizia Live. Mi nome è Tito Laclay, per il programma di conversar com você ave. Riba entrevista com o secretário de Estado holandês, Mr. Erik van den Berg, goed conosce aqui à noite. Meneer van den Berg, welkom bij ons in het programma Notizia Live. Fijn hier te zijn. Graag gedaan. Mijn vraag is, u was bij de opening voor het gebouw van Directie Koninkrijksrelaties en de Europese Unie. Dit is dus nieuw. Mijn vraag is, ziet u de toegevoegde waarde voor zo'n nieuwe directie? Ja, ik denk dat het uitermate goed is, omdat daarmee Aruba laat zien dat ze ook echt een contact wil hebben met de Europese Unie. En dat gaat weer helpen om ook te kijken of we Europees geld naar Aruba en uiteraard ook naar de buren kunnen krijgen. Uw voorganger zei destijds dat het niet echt uitmaakt wie er is, of het zij minister Gelling Kroes is of is de Mike Eeman. U spreekt toch met beide. Dat mijn vraag is, het hebben van een minister specifiek hiervoor wel nuttig? Ja, ik denk dat dat helpt. Zoals je ook een minister hebt voor onderwijs of een minister hebt voor zorg of voor financiën. Natuurlijk ben je met elkaar verantwoordelijk voor het geheel. Maar het helpt gewoon als er één iemand is die specifiek focust. Okay. Zoals ik dat doe bij koninkrijksrelaties. En heeft u dat geërvaard dit weekend ook met beide? Of is het dat het echt nodig is om zoiets te hebben? Nou ja, dit weekend hadden we natuurlijk te maken met een bijzondere situatie. Dat ook de OCTA-vergadering hier was. Hè, de vergadering waarin een aantal landen en gebieden spraken met de Europese Commissie. En daarin was de premier gastheer. Okay. Dus logisch dat dan de gastheer er is naast de minister die verantwoordelijk is voor Europa. Okay. U spreekt vaak over de samenwerking binnen het Koninkrijk, maar hoe kan Aruba zich gelijkwaardig voelen als Nederland meer financiële macht heeft? Kijk, aan de ene kant is Nederland natuurlijk groter, sterker, ook financieel gezien sterker. Aan de andere kant bewaakt ons statuut dat we ook echt gewoon te maken hebben met 4 gelijkwaardige landen. En gelijkwaardig betekent niet dat je allemaal even sterk bent. U en ik zijn gelijkwaardig, maar ik schat u in als dat u sterker bent dan dat ik ben. Okay. Maar we zijn nog steeds wel gelijkwaardig. Betekent financiële afhankelijkheid in de praktijk niet automatisch minder invloed voor Aruba? Ja, als ik kijk naar hoe Aruba het doet, dan doet Aruba het juist heel erg goed. Zij moest in 2040 onder de 50% staatsschuld komen. Dat gaat Aruba normaal gesproken al in 2030 halen, dus 10 jaar eerder. De inkomsten gaan goed, ook doordat het toerisme hier goed gaat. Dus ik vind dat het een goed financieel beleid is. En dan kan verder goed financieel beleid helpen om bijvoorbeeld de rentelasten te drukken voor de Arubaanse overheid. Waarmee ze weer meer geld kunnen investeren in de bevolking. Duidelijk. Waar ligt de grens tussen de samenwerking en interventie van Nederland en Aruba? In beginsel is van interventie geen sprake. We hebben te maken met 2 gelijkwaardige landen binnen het Koninkrijk. Dus Aruba is niet vergelijkbaar met Bonaire, Statia of Saba. Het is gewoon een gelijkwaardig land die naast mij staat en niet onder mij staat. Okay. Een van de onderwerpen die iedere keer terugkomt, vooral nu, is de Hoffa. Aruba ervaart heel veel zorgen over het verlies van autonomie met de invoering van de Hoffa-wet. Hoe kan u het volk, nu kijkt, garanderen dat dit niet het geval is? Ja, het is de vorige regering, Kroes, die de stappen heeft gezet om te komen tot de HOFA. En het is dus nu ook de regering Eeman die dat samen met het kabinet in Den Haag doorzet. En ik denk dat dat heel veel voordelen oplevert voor de Arubaanse bevolking. Het kleinste deel, let op wat ik zeg, het kleinste deel betekent herfinanciering, waardoor men 60 miljoen euro kan besparen op rentekosten en die kan men gebruiken om te investeren. Maar nog veel belangrijker, er komt ook een leencapaciteit. En dat betekent dat men dan bij Nederland goedkoop kan lenen. Dus als men dan wil investeren in de infrastructuur, in het gebied van de raffinaderij, in extra woningbouw, dan kan dat vele malen beter en goedkoper dan zonder OVA. Zijn er juridische waarborgen die er bestaan, concreet, die de autonomie beschermen? Het statuut, om te beginnen, is heel erg belangrijk als het gaat om de autonomie beschermen. Bovendien, het feit dat Aruba een land is, zorgt er ook wel voor dat Nederland, en dan bedoel ik even Europees Nederland, maar zeer beperkte bevoegdheden heeft.
En daar waar Nederland die bijvoorbeeld heeft, denk aan grensbewaking, maar denk ook aan verdediging, defensie. Nou, laat de huidige geopolitieke situatie ook zien hoe belangrijk het is dat hier nu ook gewoon een schip ligt van de Nederlandse marine. En dat als er iets gebeurt, we ook vanuit Nederland extra mensen kunnen sturen. En is het ook goed dat we hier nu zo'n 300 militairen hebben en op Curaçao zelfs 500. De Hofwet is voor een bepaalde tijd. Men is nu bang, van Aruba-zijde, dat weliswaar houdt het ergens op, maar dat daadwerkelijk niet zal gebeuren, omdat de interpretatie van Nederland misschien anders is dan Aruba. Als Nederland zegt, het is toch niet goed, Aruba zegt, wij vinden van wel, dan heeft Nederland het ook voor het zeggen, om te zeggen, we zijn nog niet klaar. En daarom is men bang dat men nooit eenmaal gaat loslaten als Nederland eenmaal de Hofwet heeft aangekaart. Nou, daarom is het belangrijk dat er ook een geschillenregeling komt. Die staat ook in het statuut. Daar ligt nu een voorstel voor bij de Raad van State, ingediend door de regering van Aruba. En die wet zou dan overigens gelden voor alle 4 de landen. Want dan wordt het voorgelegd aan de Raad van State. En daarmee is er ook een waarborg, mocht die wet doorgaan, of mocht er een andere wet komen die de geschillen regelt, dat dit soort zaken zich niet voordoen. Dan heeft u mijn vraag, de volgende vraag geantwoord, sorry. Die was dus, wie heeft uiteindelijk het laatste woord bij een verschil van interpretatie? Dus daar zullen we dus een geschillenregeling voor moeten creëren, die is er nog niet. Daar wordt, zeg ik erbij, al veel te lang aan gewerkt, namelijk sinds 10-10-10. Maar er ligt nu een voorstel van de Arubaanse regering bij de Raad van State. Daar heeft de Nederlandse regering dus ook nog geen standpunt over ingenomen, omdat nu eerst de Raad van State aan het woord is. Maar we moeten in ieder geval, en dat is ook een van de dingen waar ik me de komende jaren mee bezig zal houden, komen tot een geschillenregeling. Een leuke vraag die misschien anders is. U bent staatssecretaris van Koninkrijksrelaties. Mijn vraag is meer gericht naar de buitenlandse betrekkingen nu, maar toch heeft u er iets van te zeggen volgens mij. We hebben stijgende brandstofprijzen met de situatie in Iran en zo. En vindt u dat Nederland een directe verantwoordelijkheid moet hebben om hier te kunnen handelen, ons hiermee ook te kunnen helpen? Nou ja, kijk, de situatie in het Midden-Oosten heeft een groot effect op de hele wereld en op nagenoeg alle landen. In positieve zin als het gaat om Aruba, namelijk het toerisme neemt nog verder toe. Omdat we zien dat toeristen nu meer naar deze kant komen dan dat ze gaan naar de regio van Qatar en Doha. Dus dan werkt het positief op de economie van Aruba en dus ook positief op de inkomsten van het land Aruba. Het heeft ook een negatieve kant, namelijk dat daardoor de inflatie stijgt. En daar hebben de bewoners in de hele wereld, dus ook Aruba, last van. Ik vind dat in eerste instantie aan de regering van Aruba is om daar maatregelen op te nemen. Want als het gaat om inkomenspolitiek, zorgen dat de bestaanszekerheid geregeld is, dan is dat een landentaak en geen koninkrijkstaak. Dat ging ik net zeggen. Veel dingen worden gezegd, dat is een landsaangelegenheid, dus niet voor Nederland. Tot hoeverre kan dit wel iets worden waar Nederland zich mee zou moeten en kunnen bemoeien? Ja, dat is een beetje speculeren over de toekomst, dat is ingewikkeld. Kijk, we hebben natuurlijk gezien dat bij grote rampen, neem even als voorbeeld natuurlijk Irma en Sint Maarten, dan laten we ook zien dat we gezamenlijk aan de lat staan. Maar zover is het gelukkig niet. Maar bijvoorbeeld als het gaat om Venezuela, mocht daar iets gebeuren, dan zullen wij ook direct bijspringen en niet zeggen de verdediging van Aruba of Curaçao is voor ons minder belangrijk dan Bonaire. Dat is een duidelijk voorbeeld waar we zij aan zij staan. Dat maakt het makkelijk voor mij voor mijn volgende vraag. Vormt de situatie in Venezuela volgens Nederland nu nog een risico voor het Koninkrijk, met name de ABC-eilanden?
Nou, de ABC-eilanden en natuurlijk Aruba het meest liggen heel dicht bij Venezuela. Maar laat ik daar gewoon duidelijk over zijn. Dat heb ik niet alleen nu tegen u gezegd, maar ik was hier natuurlijk 3 weken geleden ook met de koning. En toen hebben de koning en ik dat ook zowel hier als op Curaçao waar we waren gezegd. Op het moment dat er iets zou gebeuren wat de veiligheid raakt van Aruba en Curaçao en van de bewoners daarmee, dan staat Nederland aan de lat. Daarom ligt hier altijd een schip. Een schip wat ingezet wordt normaal gesproken gewoon voor patrouilles. Maar wat ook op allerlei andere wijze kan worden ingezet. En dan kunnen we ook snel opschalen, als het gaat om het aantal mensen. En los daarvan zijn dan ook meteen de 500 mensen op Curaçao en de 300 mensen op Aruba inzetbaar. Vaak horen we zulke dingen, inderdaad, dat is geruststellend, maar men wil concretere antwoorden, concretere dingen horen van wat precies het gebeurt. Ik hoor u zeggen, er komen mensen bij te hulp, maar kunt u zo ver gaan om iets concreters te zeggen van wat we kunnen verwachten, wat voor hulp we kunnen verwachten? Nee, en als we dat wel zouden weten, dan zou ik het u ook niet vertellen. Okay. Omdat als het gaat om bijvoorbeeld iets als veiligheid, moet je juist ook terughoudend zijn met te vertellen wat je doet. Dat heeft niks met u te maken, maar niet iedereen die naar dit programma kijkt, is alleen maar bezig met de belangen van Aruba. Ook anderen kijken mee. Een van de problemen die we bang zijn over zijn, en daarom is ook de kust of de grens gesloten, is de immigratie vanuit Venezuela. Is dit iets dat Nederland ons ook mee kan helpen en wat voor steun kunnen we hierop mee verwachten? Nou, u weet dat ik in een vorig leven staatssecretaris was voor Justitie in Nederland. Yep. Toen was ik verantwoordelijk voor migratie. Nou, daar ligt de hoofdtaak van nu de minister van Migratie in Nederland natuurlijk bij Bonaire, omdat dat een openbaar lichaam van Nederland is. Aruba proberen wij wel met expertise ook steeds te helpen. Als daarin dingen gebeuren, zullen we ook samen met de Arubaanse regering zeker kijken, omdat het ook directe gevolgen kan hebben, niet alleen voor Aruba, Curaçao en Bonaire, maar ook voor Nederland. Duidelijk. Gelukkig zien we op dit moment dat niet, nog sterker. We zagen zelfs dat Venezolanen langzaam maar zeker, heel langzaam maar zeker soms, terugkeerden. Oké. Even terug naar de HOF en de situatie van Aruba financieel gezien. En een van de redenen waarom wij nu de HOF hebben is dat Nederland Aruba niet echt betrouwbaar vond. Want we hadden het verleden zitten knuffelen aan de LAFT-wet. Zegt u dat de regering van Aruba betrouwbaar moet zijn? Vindt u dat de huidige koninkrijksstelsel vertrouwen creëert of juist frustraties op Aruba? Ik werd even afgeleid doordat iemand door het beeld. Dus even, zou ik hem opnieuw kunnen doen? Ja, de vraag is... Ik snap de vraag niet helemaal. Oké, de vraag is, er is een kwestie dat Nederland Aruba voor bepaalde redenen die we allemaal weten niet vertrouwt en dat we daardoor een hofwet krijgen. Want... Oh nee, dat is absoluut niet het geval. Wat we feitelijk doen, is met de HOVA-wet hetzelfde doen als wat met Sint Maarten en met Curaçao al is gebeurd in 10-10-10. Aruba is natuurlijk al veel langer zelfstandig. Hè? Dat hebben we 3 weken geleden gevierd met de 40 jaar en de 50 jaar herdenking. En daardoor werd het in 10-10-10 wel geregeld voor Curaçao, wel geregeld voor Sint Maarten. Maar liep de regelgeving van Aruba, ik zou zeggen de ouderwetse regelgeving van Aruba, gewoon door. En met de HOVA creëren we nu gewoon dat het gelijk wordt gesteld aan Curaçao en Sint Maarten. Laten we dan zo stellen. Vindt u dat het huidige koninkrijksstelsel vertrouwen creëert of juist frustraties? Ja, dat vind ik wel. Zodra je start als bewindspersoon, zeker als bewindspersoon op binnenlandse zaken in Nederland, dan wordt je ook verteld dat je de grondwet hebt en dat er 1 ding hoger is dan de grondwet en dat is het statuut. Okay. En dat is ook waar alle volksvertegenwoordigers in Nederland hun gelofte of hun eed op afleggen, op de grondwet en het statuut. En het statuut is daar een waarborg in. Kunt u begrijpen dat sommige Arubanen het systeem als ongelijk ervaren? Ja, kijk, ik zie dat er natuurlijk grote verschillen zijn. Aruba is een stuk kleiner. Aruba heeft bijvoorbeeld als het gaat om defensie, ik noemde het net al, niet dezelfde taken als Nederland dat heeft. Tegelijkertijd, in de gesprekken die ik heb gehad met Arubanen, hoor ik heel veel Arubanen zeggen dat ze juist nu, met de huidige geopolitieke situatie, buitengewoon blij zijn dat ze onderdeel zijn van het Koninkrijk
Weliswaar valt Aruba niet onder het NAVO-gebied, maar Nederland wel. Op dit moment zit onze koning en onze premier, en met onze premier bedoel ik dan Rob Jetten van Nederland, samen met vertegenwoordigers van zowel Aruba, Curaçao als Sint Maarten bij de Amerikanen. Dan profiteer je duidelijk ook van het feit dat we een eenheid zijn van 4 landen. Moet Nederland meer vertrouwen hebben in Aruba of moet Aruba zich meer bewijzen richting Nederland? Ik denk sowieso dat het goed is als je altijd werkt aan een relatie, of het nou gaat om een relatie tussen 4 landen of een relatie tussen personen. Blijf investeren in elkaar. Er is wat mij betreft geen sprake van wantrouwen. Er is sprake van gezamenlijk kijken waar ligt ieders kracht. Denkt u dat het koninkrijksbeleid de gewone burger raakt of blijft het op het niveau van cijfers en afspraken? Oh nee, het raakt direct de burgers van Aruba. Een HOVA betekent gewoon dat er straks meer geïnvesteerd kan worden door de Arubaanse regering in het welzijn, de veiligheid, de huisvesting van Arubanen. Als het gaat om de veiligheid van Aruba, garanderen de Nederlandse militairen de veiligheid van de Arubanen. Op het moment dat er gesproken wordt door Rob Jetten met Donald Trump en Hexet, voor example, dan zie je ook dat het ook gaat niet alleen over Europees Nederland en niet alleen over Bonaire, Saba en Statia, maar ook gaat over Aruba, Curaçao en Sint Maarten. Ik denk dat u mijn volgende vraag ook heeft geantwoord. Het was, wat doet u concreet om die kloof te verkleinen? Dus het is dus wat u net gezegd heeft, mensen sturen, marine, et cetera, et cetera. Nou, het is gewoon belangrijk dat niet alleen uw regering en uw politici, het is niet alleen een taak van de regering, maar net zo goed van de oppositie. Alle politici moeten gewoon ook uitleggen wat de voor- en de nadelen van regelgeving is. En ik zal in ieder geval in mijn rol van staatssecretaris van Koninkrijksrelaties, als ik hier ben of als ik bij anderen ben, steeds blijven uitleggen wat de voordelen zijn van onze samenwerking, ons samen zijn in het Koninkrijk en wat bijvoorbeeld als het specifiek gaat om Aruba het grote voordeel is van de HOVA, waarvoor ook een landsverordening nodig is die nog in stemming moet komen hier in het parlement. Even aan het einde bijna. Hoe snel denkt u dat het nog nodig is, of hoe lang zal het nog duren, beter gezegd, dat we aan het einde zijn gekomen voor die HOVA-wet? We zitten nu bij de Raad van State. Kunt u een tijdperk prikken, wat bijvoorbeeld, u hoort zeggen, misschien eind van het jaar is het zover? Of, ik hoop zo snel mogelijk. Alleen één, ik kan niet tegen de Raad van State zeggen, schiet op. Dat hoor ik niet te doen. Ja. Dat is één. En twee, ik ben ervan overtuigd dat de HOVA door de Tweede en Eerste Kamer komt. Ik ken de beide kamers goed. Ik heb zowel in de Eerste als in de Tweede Kamer gezeten. Daar is brede steun. Maar de HOVA gaat pas werken als ook de landsverordening hier door het parlement is. Pas dan treedt hij in werking. En ik kan mij niet bemoeien met hoe hier de landsverordening moet ik zeggen, behandeld wordt en wanneer. Ik had u laatst al gevraagd of u bereid was om daar veranderingen te brengen en u zei toen nee. Als ik u nog een keer vraag, proberen, is het antwoord nog steeds nee? Ja, dan is het antwoord nog steeds nee. En ook een ander punt, de premier had ook op zijn wishlist om die grote geldbedrag om te toveren in een investeringsfonds. Daar is hij ook nee tegen. Mijn vraag, staat u er nog steeds nee over? Want de premier die heeft gezegd, hij gaat iedere keer proberen als u er bent om u toch te overtuigen. Eén, is het hem gelukt? Heeft u erover gesproken en zegt u nog steeds nee? Kijk, het is de taak van iedere premier, wie die premier ook is, van welke partij die ook is, om de belangen te behartigen van het land waar die de premier van is. Dus in die zin, of het nou deze premier is of een ander, heel goed dat ze het blijven inzetten. Tegelijkertijd heb ik te maken met de afspraken die gemaakt zijn in de coalitie in Nederland. En dan is het zo dat geld wat wij terugkrijgen uit leningen ook gebruikt wordt voor andere zaken. Dus nee. Men heeft zo'n idee, anders de vraag, men heeft zo'n idee dat iedere keer, we hebben nu 2 of 3 achter elkaar staatssecretaris gehad. En men denkt hier op Aruba, misschien terecht of onterecht, dat met elke verandering ook een verandering komt in de gedachten. Maar men begrijpt soms niet dat
het was een andere persoon, maar de gedachten van de regering blijven hetzelfde. Hoe kunt u dat uitleggen aan de bevolking, dat u wel nieuw bent in het vak, als staatssecretaris, koninkrijksrelaties, maar u blijft bij het standpunt van uw voorganger? Nou, ten eerste is het natuurlijk zo, I'm here to stay. Dus het is echt mijn bedoeling om niet over een jaar vervangen te worden door een ander, maar de komende jaren, ik zou bijna zeggen, uw staatssecretaris van Koninkrijksrelaties te zijn. Dat is 1. En 2, nee, de hoofdlijnen van beleid blijven voor de Nederlandse regering staan. Het statuut staat, het investeren staat, maar we hebben wel ook nadrukkelijk gezegd, en dat zie je ook niet alleen in het feit dat Rob Jetten ook in zijn regeringsverklaring Aruba, Curaçao, Bonaire, Sint-Eustatius en Saba en Sint Maarten heeft genoemd. Maar ook in het feit dat hij in zijn eerste 100 dagen meteen hier naartoe komt om iedereen te bezoeken, hebben we ook gezegd, het heeft echt voor ons prioriteit om het Koninkrijk van Nederland, dus dat is inclusief de 3 landen en de 3 openbare lichamen, om die ook stevig op de kaart te zetten. Laatste vraag. U bent hier een paar dagen geweest, een paar uren of dagen. U heeft kennis gemaakt met de regeringsmensen. Gaat u terug met een gerust hart en ziet u erop aan om te willen werken, zoals u zegt, voor de komende jaren, in dit jaar, en dat er dan maar goede dingen gaan gebeuren? Of ziet u dat het nog een stuk gaat zou lopen aan de hand van uw gesprekken dit weekend op Aruba? Ja, het is volgens mij mijn 7e keer dat ik op het eiland ben. Staatssecretaris. Zegt u? Maar ik bedoel niet. Ja. Nee, maar het is mijn 7e keer dat ik hier ben in verschillende rollen die ik heb gehad, ook als vorig staatssecretaris. En ik zie dat er steeds stappen de goede kant op worden gezet. Dat was een paar jaar geleden hier al toen ik hier kwam als staatssecretaris. Dat is nu weer het geval. En ik ga er vol vertrouwen in dat wij de komende jaren goed met elkaar kunnen samenwerken en stappen kunnen zetten. Dus u gaat na dit bezoek op Aruba, gaat u met een gerust hart terug naar Nederland? Absoluut. Als je dank. Graag gedaan.